O zi mi spis vom Land leti, wir sind am Winterlaie. Mount Triglav is Slovenia's highest mountain, located in Central Europe. The name Triglav means 3 heads, and the mountain is so important that it is depicted on the Slovenian flag. If you are in good physical condition, you could climb it in a single day. That's why I chose a 2-day climb and spent the night in a mountain hut. The mountain can be climbed from all sides, but the easiest route is from the east, through the Kurma Valley, sometimes called the Triglav Highway. The other decision I had to make was whether to climb solo or join a guided group. The final section of the climb is a Via Ferrata. Since I had never done one before and people do die on this mountain, not of old age, I chose to join a group. So, here are the main characters of this story. Alright, let's get this climb started. Op weg naar de eerste berghut. Helikopters in de verte. Die waarschijnlijk aan bevoorraden zijn. En daar in de verte zou de kleine Triglav moeten zijn. Maar hij is al best hoog maar. De echte Triglav ligt daarachter en is dus nog hoger. Kijk wat hier ontstaat. Is dit vet? Of is dit vet? Super gaaf. Lijkt wel een maanlandschap hier dichterbij. En dit maanlandschap gaat beklommen worden. Ben benieuwd. Oh, en ondertussen heb je af en toe dit soort mooie bloempjes tussen de rotsen. Moet je kijken, dit is onze slaapkamer. Dit zijn de enige eenpersoonsbedden. Hier zijn de tweepersoonsstapelbedden. Ik ben bang dat ik hier slaap vannacht. Nog meer tweepersoonsbedden. Tweepersoonsbedden. Oh, hier ook eenpersoonsbedden, maar die waren niet voor ons helaas. Die mochten we niet. Dus, nou ja, laten we maar zeggen, het is een slaapkamer met een uitzicht. The climb to the summit first crosses the peak of Little Triglav. From the mountain hut, it's about 1.5 hours to reach the highest point in Slovenia. Smile. Yes.
moet je dit zien. Mooier dan dit wordt het niet. Reaching the summit felt awesome, but the hardest part was going down, where my knees reminded me I'm not 20 anymore. Thanks for joining me on this hike. You can join me on another hike to the top by checking out another video.